Wij waren op je TV2 is hij kan er niet in Afrikaans dat bij jou 7 dat in TV2 dat in TV2 zou wees. En dat weet obsessie. Obsessie staat dus op nawerken op je TV2 op obsessie te staan is. Dat deze vis-à-vis kan ons steeds van maandag aan. Kan ons steeds van maandag aan. Kan ons steeds van vrijdag aan. De dag 7 gestaan is. De eer is in Afrikaans skiet. Die bulletin nog steeds niet geraakt nie. En onze squad naar IRTV. Na onze squad naar Iernies. Onze squad naar Kijklet. Onze squad. Ons kan niet getrek naar Kijklet toe nie. Ons kan niet. Op Kijklet is niet geraakt nie. Op Kijklet is niet geraakt nie. Op Kijklet is niet geraakt nie. Op IRTV 2 zal wees. Op IRTV 2 zal wees. Onze squad. En baie dankie. De Iernies zou getrek naar die geskuif naar IRTV 2. Onze squad. Sien dit? Onze squad. En baie dankie.